Goeie. Goeie. Wat ben je aan dan? Een auto aan het restaureren. Het is een oude Duitse politieauto geweest. 1951. Ja, daar zit ik niet in. Dat is een gewone. Die is helemaal klaar. Dat is ik van 1951. Mercedes. Verder, je zit een helper door nou. Dat is heel wel. Wel 1800 door, denk ik wel. Ja. Nou al of als hij klaar is? Als het klaar is, zit er 1800 door ongeveer aan. Zo. Ja. En dit maar naar spuiten weer en dan kunnen we in elkaar. En dan kunnen we rijden. Maar ja, dan is het aardig interesseert wel weer al. Ja, dat is heel wel. En dan direct weer naar een nieuw project, zo'n beetje? Weet ik niet. Weet ik niet. Hetzelfde kwam nog. Dan ben je los. En waarom dacht ik maar een zo'n Duitse auto wel knap in 51? Ja, ik ben nog in Furt en ik ga er altijd wat zijn aan. En, ja, daar ben ik sterk naar hier. Dat is precies hetzelfde als deze. Dan naar hier niet. Ik ben uiteindelijk draaien. En daar is in het waarde met 4 mogelijk. Ja. Ja, maar 4 voltimers. Nee, die heb ik net van mezelf. Ik heb er zelf in. Oké. Ja. Maar je knappen dat dan op voor een oor? Ja, dat ook in combinatie, maar nog in. Dus, die heeft die geld en ik had het tijd. Zo speel is het. Ja. Dit is een Chevrolet uit 1928. Zo. Dus die is nog alles jou? Ja. En ik had wat een hobby. Ik kan brood gaan, dus ja, dan maak je toch wat. Ik ben knap voorbij komen, maar... Maar je kent hem met onderwerk? Nee. Ik werk niet meer. Maar ik ben 63, dus hoor ik tegen meer hoor. Dus toen heb je leven omgooien, mappen? Toen moest het wat over, zo net. Je kent net de hele dag wat in de hoek zit, dat betekent wat. Daar wil ik niet goed van. Nee. En nou ja, je zeker resultaat of net. Dit soort sugar, dat is hartstikke mooi. Ja. En die je er wel eens zien? Jawel, mooi waar is. Ja. Dan ben je de man natuurlijk. Eigenlijk wel net. Iedereen die zit achterom, hè. Ik denk, hé, wat is dat? En heb je een vrouw? Die heb ik net, nee. Ik ken het alles aan, hoor. Nee. Maar als je zo'n auto hebt, dan heb je denk ik al een vrouw. Ja, maar ja. Maar dan zit ik die auto wel in de maken. Dat ik net toe af zelf. Een vrouw en een auto, dat is een mooie auto. Nee? Nee hoor. Hoe is het net? We moeten zin naar wij komen. Nou, sommige vrouwen verzin ik voor mezelf. Ja, dat ik hoor nog. Ja. Nee, het ligt me net goed aan. Nee? Net een goed idee? Nee. En dit binnen de buren? Dat ding is, ja. Oh, daar weer. Ik wil er begonnen, hè? Ja, dat is niks, hè. Dat kan wel. Dat ben je gek. Dat is Moet je er begonnen. de belangrijkste man van Britten. Ja, dan wil nooit een eigen doen. En is die wat gezellig? Ja, zeker, ja. Hij wordt zagrijnig soms, hè? Ja, Ik ben altijd te beroepen. Ik ben echt een slauwer af. Ja, ik sla weer af. Zijn hard werk niet beter. Ik ga weer nog van me. Ja, dat Ik nog ken. Nee? heb je net een beste. Maar het is maar een echte autohoekje hier. Maar ook wordt 6 miljoen verhongeren, denk ik. Ja, een nieuwe brandje wordt het dan. Dat niks.
inspiratie als ik niks van Paulus zien? Nou, uiteraard. Het heb wel reed? Ja, nou uiteraard. Ja. Ja. Die is hartstikke reed nou. We hebben dwam altijd in gemaakt. Nou, is knap, nee? Je doe je het dan wat voor? Mooi, hè?